Boeten de Skriese krieken rint de populatie bot weerom. In de 129 krieken is het stabiel. En bij 44 daarvan gaat het zelfs best. Daaruit toch blijken dat de gearwerking tussen boeren, vogelwachten, natuurorganisaties en jagers werkt. Ik weet wel zeker dat als de Skriese krieken in het weer, nou, dan is die hier dat de Skriese hier in deze hoek vol leger in aantal wie dat die nou is. Dus wat dat betreft gaat het beter. Bij omvang van het werkplan Gruidenvogelgebied wie de doelstelling dat er in 2020 25.000 prietperkers wezen matten. Dat is meer dan strakjes afvallen als er nou binnen en dat aantal blijkt nou toch wat te ambitieus. Maar de provincie bloot inzetten op groei en dat moet vooral realiseerd worden terug de Skriese krieken nog beter werkje te litten. Als we eerst de gebieden die we nu hebben, alle ger zo goed krijgen als die 45 die het goed doen, dan komen we aan die ambitie ta. Onder te zwaar in het Skriezen het nooit zin ha en de pieken uitvliegen kunnen, moet er een soort gebeuren. Uitstelt menen, dat is heel belangrijk. Of gefaseerd menen en pas menen dat de pieken eigenlijk uit de laag graaien binnen of verjaaien. Als het tegen werd verlopen dan het meend wordt. En met waterpeilboatie en al de wedse roeren dong hier in de strooi. En dan hebben we zo'n hoekje zetten van nou 1 februari water op plaats Drazen nemen ze dat. En we hebben zo'n verzorgen hoekjes en dat loopt ook heel erg de skrier. Dat er net meer maar jochbakken op foksen jagen worden mooi had grote gevolgen voor de vogelstaan. Ook bij oefening in het land is de twijgeline een fokswest. Zijn inspanningshadoe verneert west. Hij maakt een botzwaar genoeg de nijregel. Ja, wat mij betreft met alle middelen inzetten we om de vogels allemaal te bestrijden. Want, ja, ik kan wel een soort yield in Gruidenvoegel beheerst hebben, maar als je zulke soort dingen net veiliger hebben, dan ben je het yield ook aan het first meeten, lijkt het mij.